Ja, goedemiddag. De 5e gouden sambafoon wordt vandaag uitgereikt. Roermond, dat hebben we al bekendgemaakt. Daar zijn we. Oh, er wordt gerend. Het wordt nog een echte wedstrijd. Wie hier als eerste beneden gaat zijn, want je moet ook nog van een trapje afkomen. Dus dat is nog niet zo makkelijk. Er wordt echt gerend. 3 man sterk achter elkaar. Dit is een mooie wedstrijd. Maar wie is er hier als eerste bij ons? Ja, dat is deze jonge man. Goedemiddag, wat is jouw naam? Jeroen. Maar ik dacht, we gaan niet in de buurt, dus bij het water, want het was elke keer in de oet hoog. Dus ik dacht, ik ging naar de Weert. Dat is van Schwompeletske Limburg. Ik ga jou vragen wat het codewoord is. Dan gaat Twan die koffer openmaken. Vastelavondsbloed. Oké, Twan, maak die koffer open en we gaan kijken. Nog één keer, wat was je naam? Jeroen. Jeroen. Jeroen, je ziet het staan. Jij bent de winnaar van de gouden sambafoon. €1000, vastelovenstegoed. Oh, ja, Sean, mensen. Sean, ja. €1000, vastelovenstegoed. Wat ga je ermee doen? Nou, sowieso nu pek schalen, want ik heb elke keer hetzelfde aan, dus ook wel een keer type verandering. Ja, sowieso, zodat ik heb te drinken met de vrienden allemaal, een rondje geven, dat kan er altijd wel wie. Hou die check nog even in beeld, Jeroen. En laat nog even zien hoe blij jij bent met die €1000 vastelovenstegoed. Kijk, hartstikke mooi. Ja, net te laat. Ja, verdorie, jammer. Nou, ik moet eerlijk zeggen, wij komen vanuit het zuiden uit Nut. En wij reden op de autobaan en toen haalde het L1-busje ons in. En wij zijn ze gewoon gevolgd. En wij staan hier op een parkeerplaats staan wij te wachten. En op een gegeven moment denk je van, ja, waar moeten we nu naartoe? Want we zagen een zwarte auto staan. Daar stapten jullie in. Wij zijn die gevolgd en toen zijn we ze uit het zicht geraakt. Ja, balen. Echt hoor. Maandag dus inderdaad nieuwe ronde, nieuwe kansen. Dan zakken we weer af van het midden van Limburg naar Zuid-Limburg. En welke gemeente we dan zijn, dat hoor je maandagochtend.